Diagnostici met de Bennu Health Series, dus los sigue más tópico, es qua precies min op visa worki, pero los sigue más, dus maneira a senhora Coistra visita, nós não quer diz duna e caja de remédio, pero sino duna e paciente mais informação também que te ajuda ele nesse cuidado. Senhora Coistra está dando seminar tem três diferentes tipos, então essa que está para público, então tem aceita mostrar como para usar inhalators. Aqui rato nós temos para assistente, então aceita mais tanto, enfocar mais tanto riba com nantinho, sinha e paciente para usar ele. Nou, de lezing had de titel inhaleren is een stuk lastiger dan u denkt. Als je kijkt naar patiënten met inhalatiemedicatie, dan zie je dat heel veel mensen denken dat inhaleren iets is wat je gewoon even doet. Maar in de praktijk zie je dat 9 van de 10 mensen ergens een fout maakt bij het inhaleren. En daardoor met relatief veel symptomen zit en weinig effect heeft van de medicatie. Ja, er was wel interesse, er kwamen veel vragen. Er was veel interactie met het publiek, dus volgens mij was het leuk. Ik kreeg ook goede reacties. En ik vond het leuk om te doen. Bennu probeert een maatschappelijke rol te pakken. Dus we proberen niet alleen medicijnen te verstrekken, maar ook zeg maar waarde te bieden voor het publiek. En daarom willen we graag iets meer doen dan alleen maar het doosje verstrekken. En ook mensen van de juiste informatie voorzien.